Voor de man die het oproepen weer om haar DNA aan te steken in de zaak Vaatstra, willen over de bijeenkomsten houden. Ze kunnen je vragen stellen hoe het meidwaan aan het DNA-verwantschapsonderzoek. Je valt bij om 8000 malje de uitnodiging in de bus. De Frieslandbank en Delta Lloyd gaan uit elkaar. De beide winnen eigenen van Frieslandbank Assurantien, de verzekeringstak van de bank. De Frieslandbank neemt het pad van Delta Lloyd oer vanwege de fusie met de Rabobank. Het personeel gaat mee oer, de vakbonden willen met van banenverlies. Opvanghuis De Veilige Vesten in Ljouwt had een award voor duurzaam ontwerp won, een belangrijke architectuurprijs. Het Jeddere politiebureau is ombouwd aan opvangtehuis voor prostitutieslachtoffers. De dwarsmus maken dat het energieverbruik haast 10 keer leger is dan in het Jeddere gebouw. PvdA-kamerlid Lutz Jacobi is de Fries die bij de Tweede Kamerverkiezings de meeste stemmen kreeg. Ze kregen goed 16.000 vakken stemmen. Ze had daarmee op eigen kracht een zit hellen. Dat slagen ex-CDA-kamerlid Sander Drouwen. Die helle ek haast 16.000 stemmen binnen. Juni is nog droog, maar let er vannacht kans op pittige buien met tonger. De temperatuur leidt om de 9 graden in. Morgen is het nog kans op tongenbuien. In de middag geregeld zinnen, het wordt al zo'n 15 graden.